Welkom bij Vision, een serie programma's over de toekomst van online video, de toekomst van televisie en de toekomst van het maken. Deze serie wordt mogelijk gemaakt door Streamzilla. En Streamzilla is een partij die je kan helpen als je op zoek bent naar hosting van live of on-demand video of audio. We hebben het over trends, we hebben het over ontwikkelingen, maar we hebben het ook over makers. Een van die makers waarover we het hebben is Masha Feoktistova en zij is van Beauty Gloss. Beauty Gloss is het meest populaire beautyblog in Nederland met 80.000 bezoekers per dag. En op YouTube maar liefst 30 miljoen views inmiddels. Wat doet ze daar zoal? Nou, kijk maar een stukje. Hoi. Oh, er zijn meer dan 1000 mensen op mijn foto. Waar kan je dat oogpotlood kopen dat je al jaren gebruikt? Ik denk dat je bedoelt Urban Decay. Urban Decay is een beetje een lastig merk, want je kan sommige dingen ervan in Nederland kopen, maar niet alles. Dat oogpotlood heb ik voor het eerst cadeau gehad, een cadeauset van Debbie, die jullie misschien al kennen. Die had toen een setje met een paar potloodjes cadeau me gedaan. Kon je het in het buitenland kopen en eigenlijk nu nog steeds. Maar ik vraag me af, misschien nu met kerst dat je wel dat potlood kan krijgen. Het is in ieder geval het zwarte oogpotlood van Urban Decay. Beste oogpotlood ever. Aha. Masha, als je geabonneerd bent, dan komt het vanzelf op je homepage. Dat heb ik ook bij iemand anders gezien. Die had ook toen een live chat, ik weet niet meer wie, maar toen zag ik inderdaad, kwam ik op YouTube, zag ik bam, bovenaan die live chat dat bezig was. Dus, wil je het niet missen, abonneer op mijn YouTube kanaal, Beauty Gloss. En dan zie je mijn filmpjes, maar dan zie je dus ook, als ik een live chat heb, plop ik gelijk naar boven, soort van. Dank jullie wel voor het kijken. Dag. Doei. Je bent nooit naar jezelf kijken. Oh, ik vind het echt vreselijk. maar het mooie van dit filmpje vind ik eigenlijk wel... Dit is wel heel erg YouTube-video. Als je internationaal kijkt, wat zijn de grote bloggers, Amerikaanse bloggers die veel succes hebben? Het zijn mensen die praten tegen hun fans. Ja, tegen de camera eigenlijk. Tegen de camera, ja. Klopt. En nou, daar komen we zo even op terug, hè, van wat werkte en wat werkte niet. Begin eerst eventjes te vertellen met... jouw site, hoe is het zo begonnen? Want nu leef je ervan. Ja, klopt. Maar begon je ook met dat idee? Nee, het begon als een hobby. Ik was zelf dus op zoek naar video's van mensen in het Nederlands die hun make-up deden. Want je had mensen in Amerika die dat deden, meisjes, YouTubers. Dat vond ik altijd heel leuk om te zien, maar je had zoiets niet in het Nederlands. En ik wilde gewoon weten hoe andere Nederlandse meiden dat deden. Weet je, hun haar, make-up. Toen dacht ik, ja, ik was al heel erg gek op make-up zelf. En ik had zelf wat siteitjes gebouwd vroeger. En toen dacht ik, ik begin het gewoon zelf. En dat was 5,5 jaar geleden ongeveer. En toen uploadde ik een video waar ik gewoon liet zien hoe ik mijn haar deed thuis. En langzaamaan begon ik steeds meer kijkers te krijgen. En beautygloss.nl, dat is dan mijn website waar ik dat voor maak. En ik blog daarop en ik maak dan video's. Eerst één keer in de week en nu bijna elke dag. Omdat het gewoon echt, lezers vinden video's heel erg leuk. En inmiddels doe ik dat dus fulltime. En wat heb je vandaag gepost? Wat zien we vandaag bijvoorbeeld? Ik heb een look gepost, dus een make-up look van een paar dagen terug. En ik heb de kerstcollectie van Dior in een artikel. Want ik laat ook alle nieuwtjes zien. Ik krijg inmiddels van merken ook heel veel persberichten en informatie. En dat post ik dan op de site. Weet je wel, als nieuwe collectie, dit, dat en wat ik ervan vind dan. Ja, je zei net 80.000 bezoekers per dag en 30 miljoen views op YouTube. Krankzinnig. Je leeft ervan. Waar leef je van? Ik leef van advertenties op mijn website. Dus bijvoorbeeld advertorials. Wat je ook wel eens in een tijdschrift ziet dat er echt een pagina is ingekocht. Nou ja, zelfs zo werkt het ook bij blogs. Je kan gewoon een artikel inkopen. Maar je kan dus ook een video inkopen. Dus dan zegt de partij van, joh, we willen dit een beetje promoten. Wees creatief, bedenk wat en maak een video. En daar word ik dan voor betaald. Ja, het staat er dan boven, maar jij vertelt wel het verhaal nog steeds tegen je kijkers. Precies, en er staat altijd bij editorial of gesponsord door. Dus wel, weet je, transparant. Ze weten dat het betaald is, maar ik doe altijd mijn best om er toch wat leuks van te maken. En bezoekers vinden dat vaak wel heel erg leuk. Ja, wat doe je wel en wat doe je niet? Ik vind het belangrijk dat het wel leuk is voor de doelgroep. Ik heb bijvoorbeeld ook wel eens iets afgewezen en dat ging over... vrouwenporno. Toen dacht ik, nou sorry, maar ik heb bezoekers van 12 tot 60 en die jonge meiden die mogen dan ook nooit meer op mijn site komen van hun ouders. Dus dat doe ik niet. Maar in principe, als het gewoon leuk is, als ik het leuk vind, dan komt het erop. Heb je er wel eens iets op moeten zetten, zeg maar? Of dacht je dat je dacht van, nou, dat geld is toch wel aangenaam. Ik zet er iets op waar ik eigenlijk niks meer heb. Nee, dat vrouwenporno, dat weet je, ik zeg gewoon nee dan. Ik doe het gewoon niet. Ik bedoel...
En het YouTube-gedeelte, verdien je daar ook, heb je daar ook advertenties bij? Ja, klopt. Je kan, als je YouTube-partner bent, dat ben ik dan, kan je een klein beetje mee verdienen met de advertenties die om jouw YouTube-kanaal staan. Dus ook de advertenties die in beeld komen onderin bij het filmpje. Ja, daar verdien ik inderdaad ook een beetje aan. Het is meer een soort zakcentje. En, Waar zit het meeste geld in advertenties en advertorials? Echt bedrijven die echt een video inkopen bij jou. Dat is zeker... Ja, zij weten gewoon, als ik een video maak over iets, dan wordt die soms wel 50.000, 100.000 keer bekeken. En ja, dat is gewoon best wel waardevol, die mediawaarde. Ja, dat is gegarandeerd rechtstreeks in de doelgroep. Ja. En je hebt ook een winkel? Ja, klopt. Ik heb een webshop, dat is inmiddels bijna 2 jaar geleden geopend met partners waar ik mee samenwerk. En dat kwam uit een soort... Ik ging dan bijvoorbeeld op vakantie. En dan kocht ik leuke nieuwe beauty dingetjes. Daar liet ik dat zien. En dan zeiden bezoekers van... Oh, nou, heel leuk hoor. Maar wij kunnen dat hier niet kopen. Weet je, je maakt ons blij met iets. Ja. En toen kwam een beetje dat idee van... Nou ja, ik heb zoveel lezers die dat zeggen. Misschien als ik die producten dan in ga kopen. En dan hier, dat ze dus wel te koop zijn via mij. Dat dat misschien ook wat wordt. En dat is inderdaad is dat mijn webshop geworden. Bij bg.nl. En dat loopt goed. Dus, ja. Maar als je zegt de verhoudingen... geldt hier ook voor, dus is een aardig zakcentje. Het meeste zit, als je jouw site kijkt, inkomsten... advertenties, ja. Ja. Hey, je zei, ik ben begonnen eigenlijk met video. Want ik wilde laten zien hoe ik mijn dingen deed. Kun je daar eens wat over vertellen? Wat voor soort video's maak je? Ja, nou ja, ik begon met mijn blog. En dan eigenlijk gelijk boom met de video erop, zeg maar. Dat was echt wel het ding wat ik zelf ook het leukst vond. Om te ontdekken hoe je dat dan kan doen. Hoe moet je filmen? Mm-hmm. En hoe doe ik dat? Ja, ik film gewoon. Ik begon in mijn slaapkamer toen ik nog thuis woonde. Zet ik gewoon met mijn webcam aan. En toen startte ik de video, zeg maar. Ja, dat is het. Je hebt niet een soort schema dat je zegt... Nou, 1 keer per week doe ik een Nee, ik begon met elke zaterdag een video, een tutorial. En dan liet ik zien hoe je haar krult of iets. En op een gegeven moment ben ik langzaamaan tussendoor af en toe een video gaan uploaden met... Nou, bijvoorbeeld dat ik op vakantie was, dat ik iets gekocht had. Nou jongens, ik ben daar en daar geweest, shoplog. En dat begon ook heel erg aan te slaan. Dus dat mensen zeiden, oh, meer, weet je wel. Shoplogs vinden we leuk. En wat zijn je favorieten? Nou, dat kwam dan ook tussendoor. En op een gegeven moment heb ik in augustus voor de grap eens een keer de hele maand elke dag video gedaan. Gewoon omdat ik dacht, nou, zomervakantie... Ik vind het wel leuk voor de afwisseling. En dat sloeg toen zo goed aan dat ik regelmatiger nu video's maak. Dus denk 3-4 keer in de week wel. Ja, en op wat voor soort video's krijg je de meeste respons? Tutorials. Dus dat is echt dat je laat zien hoe je iets doet. Terwijl ik helemaal niet een visagist ben of een haarstylist of wat dan ook. Maar mensen vinden het toch leuk om iets te leren. En het is toch best wel laagdrempelig. En die hebben waarschijnlijk ook een langer houdende waarde. Ja, dus je kan ook inderdaad... Nou ja, ik vind het heel erg om nu video's van 4 jaar geleden te zien bijvoorbeeld. Dat ik denk, oh, vreselijk. Maar inderdaad, je kan dat nu nog bekijken. Van, maar je laat alles wel opstaan. Ja. YouTube is gewoon jouw... Het liefst haal ik het weg, maar nee. Hey, en hoe ga je daarmee om? Want YouTube is goed met zijn analytics. Kun je precies vertellen hoe lang mensen kijken? Ja. Allerlei gegevens eromheen. Wat doe jij daarmee? Ik hou mijn statistieken heel goed in de gaten. Inderdaad, per video kan je dus zien... Je kan zelf zien wanneer iemand een stukje teruggespoeld heeft. Op welk punt. Dat is voor mij heel belangrijk. Dus ik kijk regelmatig een paar dagen nadat ik iets online heb gezet... hoe het gaat met statistieken, weet je... kijken mensen het volledig? Waar stoppen ze? En natuurlijk nog belangrijker voor mij de reacties. Maar weet je, wat zeggen mensen? Nou, dat en dat had je misschien niet moeten doen. Of dat wil je dat vaker doen? En dat neem ik eigenlijk gelijk mee voor de volgende video. Ja. En wat heb je geleerd over lengte? Alle professionals die zeggen altijd tegen mij dat moet je heel kort doen hoor. Een video langer dan 1 minuut, dan haken ze af. Maar om de een of andere reden, ik maak ze 5 tot 10 minuten. En dat is eigenlijk wel prima. En ik heb ook echt bij YouTube op kantoor gezeten. En dat ze zeiden van... Zij kunnen dan ook zien, weet je, hoe vaak gemiddeld tot het eind wordt bekeken. En ze zeiden, ja, nou ja, het wordt bij jou altijd tot het eind bekeken. Dus hou maar lekker aan die 5 tot 10 minuten. Ja. En ja, ik vind het zelf ook prettig kijken, 5 tot 10 minuten. En je zei van, ik ga gewoon zitten met die camera. Ja. Kwaliteit van beeld, et cetera. Ja, nee, dat is belangrijk? Door de jaren heen is dat natuurlijk belangrijker geworden. Ik heb professionele lampen. Ik heb echt een kantoortje, een soort studiootje daarin. Ik heb daglichtlampen voor cosmetica, heel belangrijk. Want anders dan, heb je eigenlijk niks aan het beeld als de kleuren niet kloppen. En ik heb een professionele filmcamera sinds kort. Die maakt toch wel heel erg mooi beeld vergeleken met het HD-vakantiecameraatje wat ik ervan heb. En is dat voor jezelf? Heb je het gevoel dat dat belangrijk is voor je publiek?
Ja, ik denk voor het publiek ook. Ik bedoel, ik vind het zelf ook belangrijk als ik naar anderen kijk dat het beeld goed is. En dat alles klopt en scherpt en dat soort dingen. En heb je wel eens gekeken of er verschil is? Ik zei het aan het begin, hè, want heel kenmerkend van de grootste successen op YouTube is mensen die inderdaad in de camera tegen jou praten. Ja. Heb je daar ook wel eens naar gekeken? Als je een ander soort filmpjes maakt, of dat inderdaad dat uitmaakt? Als je afstandelijker filmpjes, zeg maar, met jou meekijkt wellicht waar je minder zelf in beeld bent? Ja, ik speel er soms wel eens mee. Ik doe bijvoorbeeld heel soms wel eens een voice-over. Dus dan verandert de hele video weer. Dan laat ik het zien, maar dan hoor je mijn stem eroverheen. En het voelt toch inderdaad minder persoonlijk of zo. Ook al praat je wel tegen iemand. En ik heb wel eens voor een opdrachtgever professionele filmpjes opgenomen. Wat dan helemaal professioneel met een hele crew en alles werd opgenomen. En toen merkte ik toch dat bezoekers ook inderdaad zeiden van, nou, vind ik het leuk als je dat zelf gewoon lekker in de hand houdt. Dat is authentieker. Ja, authentieker, ja. We hebben nog een filmpje staan, denk ik, Peter. Kan je nog even kijken? 15 minuten duurde het filmpje, was dat. Maar we hebben een klein fragmentje van. Okay. Als eerste de plek waar ik zit en me opmaak. Nou, die kennen jullie misschien wel. Ik heb iets ontdekt trouwens. Het wordt nu steeds donkerder en ik gebruik mijn daglichtlamp. Weet je wel, dat is een wake-up light. Die gebruik ik om 's ochtends me daarbij op te maken. Dan heb je echt perfect daglicht. Dan mijn parfumstash. De zon schijnt net een beetje gek op dit moment. Ik heb hier diverse, ja, dit is eigenlijk mijn parfumcollectie. Ik zal ze niet allemaal één voor één afgaan. Als jullie nog specifiek ergens een video over willen zien, laat maar weten. Dan kan ik dat eens een keer apart opnemen. Maar ik heb hier, zeg maar, de wat lichtere geuren staan. Een keer body splashes staan. En hier heb ik voornamelijk avondgeuren. En eigenlijk ook wat lichter. Ik heb wat meer lichte geuren dan zwaardere avondgeuren. Dus dit, ik vind het altijd heel mooi om te zien. Dus die heb ik graag hier achter het glas, dat ik er naar kan kijken. Het eerste laadje ligt vol met rommel. En daar bedoel ik mee elastiekjes, spiegeltje, haarklemmetjes, babydoekjes, wattenstaafjes. Echt niet boeiend. Het tweede laadje zijn mijn blusjes. En ik ben echt gek op blusjes. Dus die hebben een speciaal laadje hier naast me. En hier zit echt van alles in. Het heerlijke geluid. Nogmaals, ik zal niet alles afgaan, want anders is het gewoon heel erg veel. Maar zo zie je een beetje wat erin zit. Ik heb laatst, had ik al een video gemaakt over mijn blushstash. En er zijn natuurlijk wat nieuwe bijgekomen door New York. Dan zit er in dit laadje zitten mijn paletten. Oh, dit is niet zo netjes, maar dit zijn dus oogschaduwdoosjes. En met name de wat mooiere oogschaduwdoosjes. Hier zitten bijvoorbeeld allemaal Chanel en Dior doosjes. En dan hier, dit zijn de nepwimpers. Nog wat doosjes. Hier zit van alles. Dan komen bij mijn twee kastjes hier, ladekastjes. Ik heb hier twee bekers met kwasten. En dus 15 minuten, hè? Ja. En er zijn heel veel mensen die dat heel erg leuk vinden om te zien. Ik ook. Ja, maar jij ook hiervan zat je een beetje van... maar weet je waarom het mij zo fascineert? Dat zal ik je uitleggen. Kijk, dit zijn filmpjes die had je 15 jaar geleden niet. Dus dit is ander videomateriaal, zeg maar, dan je ooit op televisie, et cetera, zou krijgen. Ja. Dus het gold eigenlijk hetzelfde voor waar we mee begonnen. Waar jij, zeg maar, vragen per chat binnenkreeg en het antwoorden was aan je publiek. Mm-hmm. En dat is geen gewone televisie. Zeg maar. Nee. Dus dat is wat mij eraan fascineert. Dus jij 15 minuten lang je huis doorgaat. Ja. Hey, tot slot eventjes je publiek. Mm-hmm. In het filmpje waar je een uur lang aan het praten was met de verschillende vragen die er zijn. Hoe zorg jij ervoor dat zij het gevoel hebben van dit is onze site? Wij horen hierbij. Ik denk dat het heel belangrijk is om te luisteren naar je lezers. Ik zeg ook altijd als mensen vragen van wat vind je eigenlijk het allerleukste? Dat is de interactie met mijn lezers, de feedback die je krijgt. En dat je er ook echt wat mee doet. Dus als zij zeggen van, oh wauw, wat is dat leuk wat je daar liet zien. Bijvoorbeeld dan kijken ze dat stashfilmpje en dan zeggen ze van, ja, kan je inderdaad een apart filmpje maken van je zware geuren of zo. En dan doe ik daar wat mee. En dan, dat wordt heel erg gewaardeerd. En ik vind het zelf ook belangrijk. Ik denk, ja, jullie zijn mijn lezers, jullie zijn mijn kijkers. Dus ik moet eigenlijk, wat jullie willen zien, dat moet ik filmen. Dus ik denk dat dat heel belangrijk is. Dat je niet denkt van, goh, ik doe het gewoon precies hoe ik het wil. Maar ook wel een beetje kijken naar wat je kijkers willen. Hey, jij zei, je kijkt dan goed naar de reacties. Kijk dan op je site of op YouTube? Want YouTube staat er niet onbekend om dat de comments, zeg maar, van het hoogste niveau zijn. Nee, klopt. Het is heel grappig, want
op mijn site en op YouTube verschilt het nogal, inderdaad. Je ziet dat op YouTube komen nogal wat comments binnen van mensen die per toeval op je filmpje zijn beland. Dus die dan zeggen, wat is dit, weet je wel. Of die het misschien juist heel erg leuk vinden. En op mijn site komen mensen die specifiek voor beauty, weet je, 99% is ook vrouw. En die kennen mijn site of die hebben ervan gehoord of wat dan ook. Dus die weten wat ze kunnen verwachten. Terwijl op YouTube heb je nogal wat mensen die gewoon wat zitten rond te klikken. En die dan denken, hey. Weet je? Maar goed, het is allebei interessant. Dus, ja. En vind je het moeilijk, zeg, heb je moeten leren met de reacties omgaan? Nou, om heel eerlijk te zijn, die YouTube-reacties zijn vaak zo simpel. Zeg maar, dat het me echt niet wat doet of zo. Het is meer als iemand zegt, goh, je bent lelijk of zo. Ja, delete, blok, klaar. Weet je? Het is, zeker door de jaren heen wordt het een soort automatisch iets. Maar ja, wel toen ik zeg maar net begon, toen was ik 19. En als je dan hele lange comments krijgt met hoe verschrikkelijk jij bent en bla bla, dan denk je wel even van, huh, wat heb ik gedaan? Maar op een gegeven moment, ja, je leert ermee omgaan. Dus ja, je leert dat er gewoon mensen zijn die eigenlijk 1 seconde erop kijken, hun frustratie erop uiten en dan weer verder gaan. En eigenlijk moet jij er zo ook mee omgaan. 1 seconde kijken, deleten en verder gaan. Dus. Ja, mooi gezegd. Hey, dankjewel. Veel succes, blijf je volgen. En zeker ook met dit soort rondleidingen door je huis natuurlijk. Dankjewel.